Rust brengen door prikkels aan te passen aan de persoon. En dat in verschillende stappen. Dat is het nieuwe prikkelaangepaste concept van Care Comfort. Je als bewoner goed voelen binnen je omgeving. Daarover geeft Care Comfort graag advies. Care Comfort biedt al jaren materialen aan die helpen bij onrust en stress bij bewoners. Nu plaatsen ze die ervaring in een groter concept op maat van de klant. Dit aanbod willen we in een concept aanbieden waarbij we ons gebaseerd hebben op wetenschappelijk onderzoek, op verhalen uit de praktijk, best practices en onze eigen ervaring met de materialen die wij hebben. Alles start in de dagelijkse leefruimte. Het is daar dat eigenlijk de meeste stress begint. Dus als we deze ruimte zo goed mogelijk kunnen aanpassen op wat de persoon nodig heeft, dan kunnen we daar eigenlijk escalatie vermijden en voorzien. En dat is eigenlijk de insteek van het hele verhaal. Wat irriteert bewoners? En welke materialen geven rust? Een huiselijke sfeer vermindert ongetwijfeld prikkels. Maar tegelijkertijd moet het meubilair wel aangepast zijn aan zijn gebruikers en indien nodig molestbestendig zijn. Zoals deze Sensit met Poef in de leefruimte, die een gevoel van comfort en geborgenheid biedt. We hebben in wetenschappelijk onderzoek gemerkt dat er een heel grote invloed is vanuit de omgeving op het gedrag. En van daaruit is het soms nodig om de ruimte zowel huiselijk, maar ook prikkel aangepast te maken. De Sensit is gemaakt uit sterke materialen en voelt cozy aan. Deze versie is trouwens ook geschikt voor gebruik buiten. Het gaat over inderdaad de omgeving zodanig inrichten dat we rust creëren en dat we de mensen uitnodigen om zelf hun rust te verzorgen. Dus dat we eigenlijk de hoekjes creëren waar een bewoner die aan een of andere prikkel nodig heeft, dat die ook kan vinden binnen de ruimte. Door het creëren van momenten van minder druk kan je het spanningsniveau onder de tolerantiedrempel houden. Dat kan zowel in het verminderen van prikkels als het creëren van een stimulerende omgeving. In een normale leefruimte kunnen concurrerende stimuli zijn. Een bewoner wil zich dan misschien wat kunnen afsluiten. Een voorbeeld is dat we in bepaalde hoekjes van een leefruimte de mogelijkheid kunnen bieden aan de persoon om zich wat meer terug te trekken als de omgevingsgeluiden bijvoorbeeld, die dan toch een dynamische prikkel en moeilijk te beheersen zijn, te veel zou kunnen worden. Maar soms is dat niet genoeg en kan een comfortroom de oplossing zijn. Care Comfort heeft hier oog voor multisensoriële prikkels die inzetbaar zijn volgens de wens en behoefte van de persoon om zich opnieuw goed te voelen. De klankschommelstoel brengt een bewoner op een aangename manier tot rust. Maar ook aangename klanken kunnen een vorm van communicatie brengen. Wat belangrijk is bij de comfortroom is dat ze open is, dat de persoon daar zelf kan naartoe gaan, dat hij een zekere vorm van zelfregie heeft, waar dat hij de prikkels die je nodig heeft ook kan kiezen. Dus die voldoende interessant is, maar ook gericht is naar het geven van rust. Maar soms is het uiten van opgebouwde spanningen in een time-out ruimte nodig. Hier mag er geroepen worden en zijn uiterst stevige materialen aanwezig. Die helpen op een veilige manier om deze spanningen fysiek uit te leven. Maar is de escalatie nog te groot, dan is er tot slot de afzonderingsruimte. Als we zien dat de tolerantiedrempel qua stress overschreden is, dan is het eigenlijk nodig dat de persoon in een veilige omgeving zit. En dan spreken we eigenlijk over een afzonderingsruimte die heel veilig is, die ook een zekere oriëntatie aanbiedt, zodanig dat de persoon niet verloren is in die ruimte. Maar dan kijken we naar echt veilige wanden, naar veilige materialen die we daar kunnen plaatsen. En dat is eigenlijk meestal in acute situaties. Een voordeel van het conceptueel benaderen van de ruimtes is dat we eigenlijk goed nadenken samen met de klant wat die precies nodig heeft en dat we eigenlijk de omgeving en de keuze van materialen zodanig afstemmen op wat er nodig is, zodanig dat we een maximaal resultaat hebben enkel met materiaal. Wil je meer weten over hoe je het welbegaan van jouw bewoners kan verbeteren? Dan helpen we je graag om dit concept verder uit te leggen.
Stuur ons daarom nu een mail of contacteer ons via onze website. We horen het graag.